We vieren vandaag de internationale dag van de inheemse vrouwen. Inheemse vrouwen die ook gestreden hebben in oorlogen in de tijd van de verovering door de Spanjaarden. Bartolina Sisa, een heldin, een warrior. Zij was een van de grote strijders naast haar echtgenoot en nog andere mannelijke strijders en vrouwelijke strijders. Die eigenlijk hun leven hebben gegeven voor eigenlijk onze rechten, collectieve rechten. We geven terug, want alles wat hier wordt neergezet is eigenlijk van de moeder aarde. Dit wordt ons geschonken, maar ook de creatie om brood te kunnen bakken van tarwe, wat op het land groeit. De kracht van moeder aarde die in deze peer is. De kracht van moeder aarde en het water, het hemelse water, wat in deze appel is. De snoepjes die gecreëerd worden in de fabrieken, maar ook door basisstoffen uit de natuur. Ook de Florida water, ook de witte suitsoppie. Dit is ook een vrucht van moeder aarde. Dus alles vertegenwoordigt aarde. Ik doe mijn ceremonies juist in het openbaar. En ik leer aan de mensen die daarvoor geroepen zijn om te werken met het licht, omdat het licht in ons zit. De inheemse moeder, de Ingi Mama, hè, dus die wij vertegenwoordigen vanuit Suriname. De Ingi Mama die ook hier vertegenwoordigd is, hè, die ook met ons is in de spirit. Daar gaan we weer de verbinding mee maken. En ik mag helpen de brug te maken van het oude naar het nieuwe. De kinderen mee te nemen in het nieuwe veld, in het nieuwe kosmische veld. Waar de hogere kennis ons gegeven zal worden om de verandering in de wereld te brengen. Voor ons belangrijk dat we in ieder geval in zichtbaarheid onze ceremonies gaan uitvoeren. Zodat de jongeren dit ook leren. Dat zullen ze ook meenemen. Degenen die hiervoor geboren zijn. Hè, die dus ook de missie hebben voor de ceremonies gaan uitvoeren. Of als natuurgeneeskundigen. Maar door het leren zullen zij ook de nieuwe leiders zijn. En ze zullen ook die goddelijke moederenergie meekrijgen. Die goddelijke vaderenergie. Zodat zij in de wereld mogen gaan staan. Maar we zijn hier voor één doel. En dat is te leven in het aardse paradijs. Maar het paradijs is nooit weg geweest. Het is hier.